Ja, dat is wel heel lang.
Ja, oké.
Oh, dat is, nou, dan ging ik even naar Roos. Dan moest hier graag zitten. Ja, maakt het mij natuurlijk, dan draait het samen, hè? Nee, maakt mij niet goed, maar ik doe dat soort. Zit hij aan? Mag ik hem aanzetten? Hij zit vast aan, de microfoon. Staat hij aan? Oké. Okay.
Oké, nou, ik zie dat iedereen de plaats heeft ingenomen. Dan gaan we van start. Beste mensen, van harte welkom bij Sportstad Heerenveen. Goed dat jullie er allemaal zijn. Welkom bij Sportstad. Voor een aantal mensen waar ik al even in de wandelgangen mee sprak, die zijn hier voor het eerst. Nou, daar zijn we altijd blij om dat mensen voor de eerste keer bij Sportstad komen. Dan kunnen ze zien wat we allemaal te bieden hebben. Het gaat nu even om dammen en om een bijzonder evenement. Daar gaan we het straks over hebben. Speciaal woord van welkom voor de voorzitter van de Koninklijke Nederlandse Dambond, Frans de Jonge. Die zit achter in de zaal. Welkom. Goed dat de Dambond ook vertegenwoordigd is. Op deze manier, het bestuur. Misschien even kort. Mijn naam is Rinse Bleker. Ik ben algemeen directeur bij Sportstad. Wij zijn de gastheer van deze aanval op het wereldrecord op 25 april. We zijn hartstikke trots op het feit dat wij dat mogen gaan faciliteren. We zijn hier wel wat gewend bij Sportstad op het gebied van toernooien, competities en grote evenementen. Maar ook dit is voor ons, weer nieuw. En we kijken er echt naar uit om dit te mogen doen. Johan Teken die vertelde heel enthousiast over zijn plannen. Hij zei: ik wil een aanval doen op het wereldrecord. Nou ja, dan ben ik benieuwd, wat betekent dat dan? Even in sporttermen gedacht, zo snel mogelijk of zo hoog mogelijk of zo ver mogelijk. Nou nee, het gaat om zoveel mogelijk. In dit geval om 46 tegenstanders, 5 uur wedstrijdtijd en 70% van de wedstrijden moet dan ook nog gewonnen worden. Nou ja, het lijkt mij een onmogelijke opgave, maar ik hoef het dan ook niet te doen. Johan Teek is vol vertrouwen, vertelde daar met heel veel enthousiasme en passie over. Dat werkt aanstekelijk bij ons, zeker voor mij. En ja, wat is nou mooier om zo'n poging te doen in een sportieve omgeving, zo tussen zwembad en turnhal in, want dat is het letterlijk. In de zaal waar dit gaat plaatsvinden, dat is hier achter ons. Daar gaat de aanval plaatsvinden en dat is letterlijk tussen de turnhal en het zwembad in. Dus ja, voor ons heel mooi om een denksport op die manier te faciliteren. En voor Johan Teken mooi, omdat hij het op die manier eens een keer in een ander perspectief trekt. En ik denk dat het voor de damsport ook heel erg goed is. Al kan ik daar niet goed over oordelen, maar dat lijkt mij zomaar. Wij zijn in ieder geval heel erg trots op het feit dat we het mogen faciliteren. We wensen Johan Teken heel veel succes bij zijn voorbereidingen en uiteraard bij de uitvoering, waar we ook zelf bij zijn. En we gaan hem aanmoedigen. En misschien is dit wel het moment dat Johan Teken daar zelf ook even wat over kan vertellen. Zeker, ik zal de microfoon overdragen. Ja, bedankt Rinse. Hartstikke blij dat Sportstad wou faciliteren in mijn aanval voor het wereldrecord dammen, kloksimultaan. Ik heb heel veel enthousiaste reacties gekregen vanuit de damwereld al. Het is nog maar kort bekend, maar iedereen zei van wat hartstikke leuk dat je het doet. Wat kunnen we voor je betekenen? Dus daar ben ik heel erg blij om dat de damwereld er al zo op reageert. Ja, ik ga inderdaad een aanval doen op het wereldrecord dammen, kloksimultaan. Hij is eigenlijk altijd alleen maar aangevallen in Nederland. Hij staat op het moment op naam van een Rus. En daar had ik zoiets in van, nou, hij moet inderdaad in Nederland worden aangevallen. Maar er moet ook weer een Nederlander zijn die hem pakt. En eigenlijk moet ook een Friese hem pakken. Dus ik denk, ik ga het zelf aanvallen. Het is nog niet in Friesland aangevallen. En dat gaan we dus inderdaad nu doen in de Sportstad Heerenveen. Dat betekent een aanval tegen 46 spelers. Het huidige record staat inderdaad op 45 spelers. Dat betekent dat ik één bord meer moet bestieren. Dat betekent inderdaad dat ik uiteindelijk maar 3 tot 4 seconden per zet heb voor als ik bij een bord sta. Voor mij is de grootste uitdaging om in één oogopslag mijn zet, de stand te bekijken, mijn zet te doen. En dan gelijk dat bord ook weer vergeten, want het volgende bord komt er weer aan. Ik moet tempo houden in mijn aanval. En ik moet dus van al die borden me niet te veel aantrekken. Want om dat allemaal bij te houden, dat is niet te doen. Ik moet gewoon bord voor bord moet ik belangs. Uiteindelijk moet ik 2300 zetten op die dag doen, ongeveer. Dat hangt er natuurlijk vanaf hoe lang een partij duurt. Een partij kan soms korter, kan soms langer duren. Moet ik in principe in 2 uur bedenktijd doen. De tegenstander kan denken en ik kan denken. Maar ja, de kans dat ik bij het bord sta op het moment dat mijn klok loopt, is wel heel erg klein. Dus ik moet echt heel erg rap gaan zetten. En ik denk dat ik dat kan, omdat ik meestal in één oogopslag ook de zetjes en de combinaties eruit kan halen. En daar gewoon ook heel veel ervaring in heb.
in het sneldammen en in het rapiddammen. Ik moet een bepaalde sterkte ook tegenover me hebben. Ik kan niet iedereen zomaar uitnodigen en 46 niet-dammers uitnodigen. Er moet een bepaalde sterkte zijn. Dat is in principe de sterkte van een gewone clubdammer in Nederland. Het is 1950 rating voor FMWD, wat omgerekend 1102 KNDB is. Nou, dat is een goede stevige clubdammer. Daar moet ik inderdaad 70% tegen halen. Ik heb zelf 1343 rating, dus daar zit wel aardig verschil tussen. Maar zoals gezegd, ik heb per partij, per zet, wel heel erg weinig denktijd. Ja, binnenkort gaat er meer informatie verschijnen. Dit persconferentie is het eerste moment waarin we het openbaar maken. De pers is uitgenodigd. Het kan niet volledig aanwezig zijn natuurlijk, maar er zal vast meer aandacht voor zijn. Ook gaat de website binnenkort helemaal online, wereldrecorddammen.nl. Ik nodig jullie van harte uit om daarop te gaan blijven kijken. En uiteindelijk komt er ook informatie beschikbaar voor de bedrijven om te sponsoren per bord. De bedoeling is dat er per bord kan worden gesponsord, zodat voor mij de middelen ook beschikbaar zijn om echt een leuke poging neer te zetten en er een hele succesvolle dag van te maken. Waarbij uiteindelijk het wereldrecord in Friesland zal komen en dan ook op mijn naam zal staan. Dat was mijn toelichting op het wereldrecord. Ik weet niet of er nog vragen zijn vanuit de zaal. Ja. Ga je ook een soort van hardlooptraining doen? Ik moet de pas erin houden. Ik heb in principe 2 keer 2 uur bedenktijd. Tot nu toe zijn alle aanvallen ongeveer 4 tot 5 uur zijn geweest. Dus ik moet inderdaad 4 tot 5 uur blijven lopen. Dus dat betekent dat ik wel een bepaalde duurfitheid moet hebben. Ik heb nog een andere sport naast de dammen, wat ervoor zorgt dat ik een beetje fit ben. Maar ik ga inderdaad in mijn voorbereiding goed voor zorgen dat ik ook die duur in de voeten heb. Dat ik gewoon weet wat het is om lang te lopen. Ja. Ik speel rugby. Oh, okay. Het tegenovergestelde. In Gorredijk. Ik ben ook de voorzitter van de club. Ja. Ga je ook in een speciaal tenue spelen? Want Jean-Marc Job Fang die deed het in Emmeloord in een trainingspak. Terwijl die eerst in een Cameroenees outfit tevoorschijn kwam. Ja. In één keer was je heel snel met zijn trainingspak. Ja. Er zijn heel veel dingen waar ik op dit moment aan heb gedacht. Mijn kleding, afgezien van mijn schoenen, heb ik nog niet over nagedacht. Wat ik wel ga doen, is ik ga wel passende sportschoenen doen. Want 4-5 uren lopen op netjes schoenen, dat gaat hem niet worden. Maar voor de rest heb ik nog niet over mijn kleding nagedacht. Ja, moet ik dat eerst nog wel leren? Ja. Nee, ik speel tegen 46 tegenstanders tegelijk. Ja. Als ik aan zet ben, dan drukken hun de klok in. Dan loopt mijn tijd. Ja. En dan stopt hun bedenktijd. En uiteindelijk als de vlag, het rode dingetje, valt, dan zijn de 2 uur bedenktijd om. Zijn dan niet de verplichte aantal zetten gehaald, dan wordt die partij verloren verklaard. Dus voor mij is de uitdaging dat als mijn klok loopt, dat ik ervoor zorg dat ik zet en dat de klok weer terug ingedrukt wordt, zodat mijn tegenstander weer aan zet is. En daarom is het 2 keer 2 uur. Ja. Ja. Ik ben wel benieuwd hoe je dit traject begonnen om het in te zetten. Wat kan het verrassen? Uiteindelijk ligt hier de latente wens al een fix aantal jaar. Ik ben ooit clubkampioen op jonge leeftijd geweest van Damclub Gorredijk. En toen mocht ik bij de seizoensopening een klok simultaan doen. Nou, voor degenen die daarbij aanwezig waren, dat ging op die leeftijd nog niet formidabel. Maar ik heb altijd in mijn achterhoofd gehouden, dit is heel erg leuk om te doen. En hier ga ik nog eens een keer wat mee doen. Uiteindelijk heb ik ook een keer deelgenomen als tegenstander bij een wereldrecordaanval. Die is toen niet gehaald. Maar toen had ik ook wel zoiets van mij moet ik dit ook kunnen. En van het winter dacht ik nog weer eens een keer van, ik kan er nou over nadenken, maar ik moet het nou eens gewoon eens een keer doen. Ik heb de mensen om me heen verzameld. Ik heb ze allemaal enthousiast gekregen. De toestemming van de KNDB, de Nederlandse Dambond, en de FMWD, de Werelddambond, gekregen. En ik denk, nou gaat dat gebeuren, 25 april in Sportstad. Maar de criteria dat je dit kan doen, waar ligt de
ze kijken of de aanval een kans van slagen heeft. En je hebt een aantal voorwaarden waar aan moet voldoen. Waaronder dat je arbiters hebt, waardoor de poging getoetst wordt. Of die voldoet aan de voorwaarden dat er niet vals kan worden gespeeld. En je moet aan die gemiddelde rating deelnemen. Voor de rest is het alleen maar een toetsing om te kijken of de kans haalbaar is. Ja. Ja. Ik ga me rustig voorbereiden, want ik wil niet al te veel focus leggen erop. Ik merk aan mezelf altijd, als ik te veel focus op leg, dan lukt het niet. Maar ik ga wel proefevenementen doen. De ervaring van 30 jaar geleden, om het zo maar te zeggen, die is te ver weggezakt. Dus ik zal opnieuw proefevenementen gaan doen. Dat doe ik bij mijn eigen club Mildam. En dat ga ik waarschijnlijk ook nog bij een andere club doen. Ook heb ik een computerprogramma die ik mede heb mogen ontwerpen, zover gekregen om ook een trainingsmodus voor mij te activeren, zodat ik ook in mijn eigen tijd kan trainen. Ja. Zo'n clock simultaan heeft een hele andere denkdimensie dan een normale partij. Dan. Zeker. Dus eigenlijk moet je die standen scannen. Ja. Kun je daar nu op oefenen? Ja. Nou, wat ik van mezelf altijd weet is dat ik, als ik een stand zie, dat ik altijd in één oogopslag de bepaalde finesses al zie. En daarom dacht ik ook van, dat klok simultaan, maar dat kan wel wat voor mij zijn. Omdat ik dat in één oogopslag inderdaad zie. Of dat uiteindelijk in de aanval ook tot zijn recht gaat komen, dat gaan we zien. Maar dat één oogopslag, dat is ontzettend belangrijk. Omdat ik maar 3 tot 4 seconden heb om en te kijken, uit te voeren, klok in drukken en door naar het volgende bord. Maar daar heb jij dus een talent voor. Daarvoor denk ik dat ik het talent heb om het wereldrecord aan te kunnen vallen. Okay, en te kunnen behalen. Maar nou speel je tegen gemiddeld 1102. Ja. In een normale partij loop je zelfs tegen iemand met zo'n rating de kans dat je een remise moet toestaan. Ja. Remises zijn helemaal niet erg in dit geval. Als ik maar wel 70% van de score behaal. Ik mag best wel remises laten vallen. Het is een behoorlijke sterkte, ja. En mensen melden zich aan, hoe wordt dat geselecteerd? Als iemand een rating heeft van 1200, hoe wordt dat omgerekend? Wij zijn samen in een team van 3, zijn wij deelnemers aan het bekijken om die uit te nodigen. Daarnaast staan we natuurlijk altijd open voor mensen die mee willen doen, die dat leuk zouden vinden. Maar ik heb het recht om mijn eigen tegenstanders uit te zoeken. Dus geen tegenstander van 1200 uit. Die zitten er wel tussen, ja. Maar die gemiddelde rating, want dat is nu nog niet bekend waar je tegen speelt. Nee. Maar die is niet van doorslag, geeft geen doorslag in die recordpoging. Ik moet een gemiddelde rating boven de 1102 KNDB hebben. Ja, maar dan zou ik zeggen van dan liefst zo dicht mogelijk tegen die 1102 aan. Ja, maar het kan ook zijn dat ik misschien wat spelers met een minder niveau ertussen wil hebben om toch mijn winstpartijen te kunnen forceren. Ja, maar je gaat toch niet, spelen tegen mensen met 12 of 1300? Daar gaan we een leuke mix in vinden. En er zitten zeker 1200 spelers tussen. Ja. Okay. Ja. Nou, dat lijkt me nogal ambitieus. Het is sowieso een wereldrecord die staat. Dus als het wereldrecord behaald wordt, dan sprint deze jongen inderdaad een gat in de lucht. Ja. Nee, er zijn in principe geen regels voor de deelnemers, anders dan dat ze door de arbiter worden geassisteerd op het moment van problemen. De tegenstander, ik dan, heb daar geen tijd voor. Voor de rest zijn er geen regels in het gebied van opgeven. Er wordt wel vriendelijk verzocht dat als de stand echt hopeloos is en normaal gesproken je ook op zou geven, dat dan ook in de aanval wordt gedaan. Alleen, dat is nooit 100% garantie dat een speler dat het doet. Hij kan spelen tot het laatste schijf is verdwenen. Dus
de simultaan, gever. Ja. Ja, het verschil tussen een normale simultaan en de klok simultaan is inderdaad dat de speler nu gewoon mag zetten en mijn klok in mag drukken en dat ik die tijdsdruk extra hard ga voelen. En daarom is het wereldrecord ook een echt wereldrecord die staat. Het is een het huidige record staat bijzonder scherp. Mijn secondant zal mij helpen in mijn voorbereiding, zal mij helpen in de deelnemerslijst uit te zoeken. Alle tips en trucs die we tijdens de testevenementen hebben doornemen. En zoals ik gisteren bijvoorbeeld al tegen ben gekomen, ik ben linkshandig, dus ik laat de klokken bijvoorbeeld links neerzetten. Dat zijn allemaal van die trucjes die mij een beetje moeten assisteren om het een beetje te makkelijker te maken in de toch al lastige wereldrecordpoging aanval. Wie is jouw secondant? Gabriel Heerema is mijn secondant. En daarnaast. Niet in de persuitnodiging, maar Gabriel Heerema is mijn secondant. En daarnaast kan ik Hendrik Veenstra natuurlijk ook gebruiken voor een second opinion. Ik heb een vraag voor Rinsen. Het staat mooi aangegeven wat jullie hier allemaal kunnen en doen. Ja. Ik mis de denksport. En het is bekend dat voor je altijd hele fitheid. Ja. Zelf ja. Dam, Schaak en Bridget, dat het waren recreatieve poot. Maar misschien een idee om dat uit te dragen, want die denksporten hebben dat net wel nodig. En zeker het dammen. Ja, nee, absoluut. Kijk, als je het hebt over sporten, maar nog meer over gezondheid en bewegen, dan wordt er ook steeds meer nadruk op gelegd dat alleen bewegen voor je lijf niet goed is. Het moet ook geestelijke arbeid verricht worden. Naast dat je op je werk en andere dingen daar ook al geestelijke arbeid verricht. Maar zeker in sport en in de meeste sporten gebruik je natuurlijk ook wel je geestelijke vermogens. Maar de denksport is toch wel een beetje, ook hier bij Sportstad, ja, staat niet volop in de schijnwerpers. Ja, nu dan dus wel, gelukkig. En wij zijn er ons wel van bewust dat we daar ook eens wat meer de nadruk op zouden kunnen leggen. Met name in de combinatie tussen fysieke sporten en denksporten. Want daar zie ik zelf het meeste voordeel wel van in. Maar tot nu toe doen wij daar eigenlijk niks aan. Dat klopt. Ja. Jullie hebben toch wel eens te buiten georganiseerd? Ja, er wordt wel eens wat georganiseerd. Maar ik denk dat Albert meer bedoelt van, is er hier een vereniging? Wordt er hier wekelijks gespeeld? Competities, toernooien, dat hebben we allemaal niet. Daar doen wij niks aan. Dat komt dat wij, daar is de focus niet op. We hebben hier sporthallen en zwembaden en een fitnesscentrum en dat brengen we zoveel mogelijk onder aandacht. Maar dit is zeker een activiteit die in het kader van vitaliteit en gezondheid daar uitstekend bij zou kunnen passen. Zijn er voor de rest nog vragen vanuit de zaal? Ja. En op een gegeven moment zal het zo zijn dat je op een paar borden een beetje tijd nodig hebt. Ja. Heb je daarover nagedacht hoe je daarmee omgaat? En dus stel dat je net het bord bij bent gegaan waar tijd nodig is. En je loopt een paar borden verder en er wordt gezet. Ga je dan terug? Of ga je dan je rondje wel afmaken? Of ga je dat doen? De tactiek van en de strategie op een gegeven moment in een latere fase van de aanval. Probeer ik ook uit het testevenement te halen. Heb ik wel over nagedacht. We hebben natuurlijk kansrijke borden op een gegeven moment en minder kansrijke borden. Daar zal een tactiek in moeten zijn. Ook het rondlopen zal op een gegeven moment toch een beetje kriskras lopen worden. En wat ook wel weer gevaarlijk is, waardoor je borden kan vergeten. Dus ook daar proberen we goede trucs in te verzinnen. Zodat ik de volle aandacht bij de borden kan houden. En gewoon mijn zetten kan blijven uitvoeren. Want het gaat, en gewoon 46 partijen kan blijven voeren. En dat onder tijdsdruk gebeurt, dat weten we inderdaad dan allemaal. Maar de testevenementen zal het mede mogelijk maken hoe we dat gaan doen. Ik heb bijvoorbeeld ook de keus of ik met wit of zwart begin. Dat is ook iets wat ik in de testevenementen wil mixen. Om te kijken of dat werkt of niet.
één kleur of mag je om en om? Ik mag om en om. Ik mag 10 wit, 10 zwart, 10 wit, 10 zwart doen. Ik mag dat helemaal zelf bepalen. En de vraag is inderdaad, wat is daarin de juiste keuze? Dus vandaar dat de testevenementen bij de clubs daarin ook heel erg belangrijk gaat worden. Denk je dat je alle 46 speelt met één kleur? Dat denk ik wel. Dat heb ik nu wel voor ogen. Ja. Mag Gabriel jou helpen met bij het taxeren van de standen? Hij mag wel helpen, maar hij mag het niet zeggen hoe ik ervoor sta. Dus misschien dat we honkbaltermen kunnen, honkbaloefening kunnen gebruiken. Nee, tijdens de oefening is er, tijdens de aanval is er helemaal geen tijd voor codes, voor überhaupt toiletbezoek, voor een praatje. Ik speel niet met een oortje, want ook daarin is met 46 borden tegenstanders ook gewoon geen tijd voor om dat fatsoenlijk door te kunnen nemen. Ik ben op die dag echt op mezelf aangewezen. En natuurlijk ben ik blij met 46 deelnemers. Want ook die 46 deelnemers zullen ze de moeite moeten nemen om die dag tegen mij te willen spelen. Dus ik ben ook erg blij als ik dat vereiste aantal ook daadwerkelijk op papier zie binnenkort. Ja. Er is geen tijd voor het toiletbezoek. Dus ook blaastraining zal richting het record worden gedaan. Ja. Ik zal mijn blaas moeten trainen. Ja. Ja. Ik zag daar nog een vraag. Ja. Ja, wat we inderdaad gaan doen is, deze wand gaat eruit en dit wordt de speelzaal. Dit is een mooie ruime speelzaal, dus er is ook ruimte voor het publiek om er omheen te lopen. Het aantal tafels zal nog even nageteld moeten worden. Het aantal borden en het materiaal is inderdaad wel geregeld. Alles eromheen, ik hoop dat er heel veel aandacht voor is, zodat we ook een andere ruimte in Sportstad beschikbaar kunnen maken voor bijvoorbeeld een demonstrateur, voor bijvoorbeeld live beelden vanuit de zaal. Al dat soort dingen zijn we wel aan over het nadenken om het echt een wereldrecord aanval waardig te zijn. Daar komt informatie over en als we daar vragen over hebben, zullen we dat en via de pers en via onze e-mailbestand uitkondigen. Maar ook de website zal daarin informatie geven. Wereldrecorddammen.nl. Ik wil eigenlijk twee vragen. Ja. 150 Hendrik Veenstra, die bij eerdere pogingen betrokken is geweest in de organisatie, zei al gelijk van je moet ook reserves erbij houden. Waarbij je ook nog weer rekening moet houden met het ratinggemiddelde. Want als een 1200 speler uitvalt, moet je dus weer een 1200 speler voor terugzetten. En wanneer een 900 speler uitvalt, ja, dan heb je wat meer keus. Maar er zullen reserves op papier moeten staan. Want iedereen kan op het laatste moment nog een ongemakje hebben. Toch nog op vakantie willen of ziek zijn. Als ik ziek ben, dan wordt het wel lastig, maar we zullen reserves moeten houden. En de tweede vraag is, je moet minimaal 7% winnen. Ja. Ga je bijhouden hoeveel partijen je gewonnen hebt of hoeveel partijen eventueel? Ja, nou ja, daarin mag ik wel geholpen worden. Er mag een live scorebord gewoon wel in de zaal zijn, wat mijn beoogde aantal punten zijn. Dat is 70% van de maximaal score, dus ik hoef niet 70% te winnen. Er zit ook nog remises tellen natuurlijk ook mee. Maar er kan een live score mag in beeld gebracht worden. Dus ik kan zien wat het maximum aantal punten is. Maar ik zal zelf moeten bepalen of dat er nog in zit. En op welke borden ik misschien wat meer risico moet nemen. Om dat ook nog te kunnen halen. Nou, en als je die mix van denken er ook nog bij moet halen. Dan ga ik nou over nadenken. Dan wordt het wel uitdagend. Maar ook dat zal er op een gegeven moment bij horen. En dat hoop ik ook in de testevenementen voor mezelf een benchmark te kunnen zetten. Dat ik zeg van nou, daar probeer ik op uit te komen. Lukt dat niet bij testevenement, dan lukt het niet. Maar bij de aanval dat ik dat wel train. Want ook dat is van belang. Ik zal hier en daar wat risico moeten nemen op het moment dat ik nog niet aan mijn 70% zit. En de arbiter
kan daarin ook ondersteunen. Dus die moet mij controleren, maar die kan mij ook zeker ondersteunen. Ik had het even verkeerd begrepen. Je moet 1102 gemiddeld hebben, niet ja. Minimaal. Gemiddeld, ja. Ja, gemiddeld. Oh, ja. Ik dacht even minimaal. Nee, van nee. Nee, als ik een 1200 speler selecteer van 1202, mag ik ook weer 902 er tegenover hebben. Dus je vader mag gewoon meedoen? Mijn vader mag meedoen, maar om de schijn tegen te gaan dat ik geholpen word, gaan we dat niet doen. Oh. Zijn er voor de rest nog vragen? 10% van de deelnemers mag bij de eigen club wegkomen. Omdat ik lid ben van Damclub Heerenveen, mag ik maar 4,6 speler van Heerenveen hebben. Dus ik ga ervan uit dat de bond dat afrondt naar beneden. Dus ik mag maar 4 spelers van Damclub Heerenveen aan de aanval mee laten doen. Zijn hier aanwezig? Eén daarvan is hiervan aanwezig. Twee daarvan zijn hier al aanwezig. Mijn secondant en ik hebben wel al een lijst doorgenomen, maar wij hebben nog niet iedereen kunnen benaderen en ook willen benaderen, omdat deze persconferentie het klapstuk moet zijn als aankondiging. Dan wou ik iedereen bedanken voor jullie komst. Ik weet niet of Rinsen nog wat wil zeggen. Nee, moeten wij nog iets tekenen? Ja, zeker. Wij moeten de overeenkomst tekenen. We moeten de overeenkomst tekenen. Gefeliciteerd met deze persconferentie. Veel langer geduurd dan een Eredivisie wedstrijd in voetbal. Ja, ik dacht dat net nog even aan. Het is best uitgebreid. Dan kunnen we hierbij zeggen dat Sportstad de aanval van het wereldrecord 2020 kloksimultaandamme ondersteunt. Bedankt. Dankjewel. Dank jullie wel. Dat was hem. Ik ga hier niet tegen naar. Zo is goed. Zijn al aan jou. Ja. Voorzitter.